Cabral. Hij verliest de bal. Hij heeft een sterk schot in de benen. Van de Vaart. Huntelaar. Scherp verdedigd. Met zulke acties kun je een wedstrijd beslissen. Buitens. Andersen. De scheidsrechter fluit voor een overtreding. We krijgen dus een vrije trap en een mooie plek. Wat doet hij nou? Zo in de muur. Ja, en nu? Ja, dit gaat goed. Score! Ja, en nu? Daar gaat hij. De bal loopt over de achterlijn. Hoekschop dus. Hij kopt die bal goed weg. Mooi. Goeie tackle. Hij heeft de bal te pakken. Goeie tackle. Sigurdsson. Goed gezien, zeg. Hij zag het gebeuren en deed wat hij moest doen om die bal te onderscheppen. Cabral. Andersen. Schöne. Er is gefloten, vlag omhoog, buitenspel. Van de Vaart. Huntelaar heeft hem. Vicento. Armenteros. Overtreding. Wat doet de scheidsrechter? Vrije trap. Snel genomen. Zo doe je dat. Mooie bal. Zo de 16 in. Wie gaat de hoekschop nemen? En hier zien we die goal van daarnet nog een keertje. Prachtig aangenomen. Huntelaar moet uitkijken. Diergever. Overtreding. Blijven de kaarten op zak. Diergever. Huntelaar aan de bal. Cabral. Goede aanval, maar de bal is nog net niet bij hem.
Viergever. Hier wordt goed gepaast hoor. Er komt een inworp aan van Ajax. Cabral. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? Ja, en nu? Wordt dit een doelpunt? Nee, verkeerde kant paal. Marijn. Slim onderschept door de achterhoede. Die passeert niet zomaar. Sigurdsson. Viergever. Buitens. Dat was een opmerkelijk incident, zullen we maar zeggen. Kan tot een kaart leiden. Schöne. Huntelaar. Ja, en nu? Kijk eens. Doelman stopt de bal, maar die komt terug. Huntelaar aan de bal. Kijk. Buitens. Dan schiet hij. Bal komt terug. De scheidsrechter fluit voor de rust bij een stand van 1-0. De rust zit erop. Daar is de aftrap van Ajax. En het stadion barst bijna uit zijn voegen. Ja, en nu? Hij schiet. Gered, maar de bal komt terug. Nog. Oh, dat is een eigen doelpunt. Oh, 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 dit is verschrikkelijk. Een eigen doelpunt. De goal vanuit een andere hoek. Heel bizar wat hier gebeurde. Een eigen doelpunt. Vicento. Hij kan de bal rechts kwijt. Armenteros. Vicento. Die bal gaat rechtstreeks richting strafschopgebied. Huntelaar heeft hem. Zo, die is hij kwijt. Keurig langs de man. Heeft de bal terug veroverd. Buitens. Buitens.
De verdediger laat hem die bal zomaar meenemen. Die aanval zag er gevaarlijk uit, maar hij trekt de angel eruit. Uitstekend gedaan. Veldman. Huntelaar. Schöne. De Jong. Houdt die bal bezit. De Jong. Cabral. Huntelaar aan de bal. Andersen. Schöne. Mooie actie van die verdediger. Wat een inzicht. En hij springt zo over die slijding heen. Fischer. Ze krijgen een ingooi. De coach haalt een wisselspeler van de bank. Cabral. Scherp verdedigd. Met zulke acties kun je een wedstrijd beslissen. Die pakt die bal op. Andersen. Fischer. Schöne. Cabral. Ja, en nu voorzetten. Kijks. Ja, die verdediger zit er goed bij. Voorzet geblokt. De bal kaatst weg en is buiten bereik. Tijd voor de coach om in te grijpen en een andere tactiek te hanteren. Nu eens zien of ze de achterste... Buitens! Nee, dat schot moeten we snel vergeten. Andersen. De Jong. Nu moeten ze counteren. Balbezit heroverd, maar helaas van korte duur, want is hem alweer kwijt. Ajax zit er niet meer aan en mag ingooien. En nu voorgeven die bal. Precies op tijd ingegrepen. Buitens. Buitens. Mooie tackle. Goed verdedigd ook. Dit is Huntelaar. Fischer. En weer terug die bal. Geen enkele verdediger. Een juweeltje dit schot. Die bal gaat achter, dat wordt een corner. Van der Hoorn! Nee, daar verschoot je deze doelman niet mee. De scheidsrechter constateert buitenspel. Probeer het met een tackle. Aanval gaat door. Schöne. Daar was hij iets te gretig. Ja, en dan is het buitenspel.